belangrijkste uitdaging voor de betaalsector? Ik denk uitdaging is om te voldoen aan de verwachting van de klant. En die zijn nogal tegenstrijdig en soms onrealistisch. Dat is enorm veel snelheid, heel veel gemak. Dus geen overbodige hordes van intoetsen van extra codes of wat dan ook. En ook veiligheid. En op het gebied van PSD2, wat is daar het grootste dilemma? Daar zie je datzelfde dilemma in samenkomen. PSD2 probeert door innovatie te stimuleren een slinger te geven aan meer gebruiksgemak, meer faciliteiten voor klanten. Maar staat op gespannen voet met een aantal impliciete verwachtingen die klanten ook hebben, namelijk rondom die veiligheid. En daar zie je de discussies rondom de uitwerking van PSD2 ook over gaan. En als u nou, stel, als u het voor het zeggen had, wat zou dan de droommaatregel zijn die u zou doorvoeren? Als ik het voor het zeggen had, was het de baas van de wereld. Beetje één. Nou, laat ik klein beginnen. Als ik het in Europa voor het zeggen had, wat al gigantisch moeilijk is, dan zou ik de GDPR, PSD2 en andere wetten over cybersecurity veel meer in lijn met elkaar brengen. Dat ze echt op elkaar passen en in lijn brengen met een realistisch beeld van de mens. En hoe we als mens reageren, hoe klanten reageren. En een realistisch beeld wat je van bedrijven en van overheidstoezicht kunt verwachten. Oké. En als u denkt van oké, wie gaat nou die drijvende kracht zijn achter de innovatie en de verandering binnen de betaalsector? Wat is uw verwachting? Ik denk een samenspel van nieuwe toetreders en bestaande spelers. Ik denk dat wat je in Nederland ziet is dat nieuwe ontwikkelingen, nieuwe toetreders, bestaande spelers stimuleren, dwingen, inspireren om met nieuwe diensten te komen. Ik verwacht dat het op die manier door zal zetten. En wat dat betreft is Nederland hartstikke goed op weg. En welke rol gaat de AFM daarin spelen? Het is een beetje... Ik vind het een beetje lastig rol, omdat het een beetje aan de zijlijn is. Want we zitten niet direct in de toezichtsketen van betaaldienstverlener. Maar we zijn wel erg nauw verbonden met consumentenbelangen in de financiële dienstverlening. En op korte termijn zie ik vooral een rol in zorgen dat dit beter bij elkaar komt. Dat betekent de autoriteit persoonsgegevens helpen om haar taak goed erin te vervullen. En veel samen met de DNB optrekken om uiteindelijk voor te zorgen dat die sector zich goed ontwikkelt. In die lijn van betaaldiensten, die de lijn met wat de klant wil. En ook voldoen aan impliciete verwachtingen van veiligheid. Oké, dankjewel voor het interview.